Ze bloody mooi hoor, ik heb een lieflijke klank gehad. Vliegjes, Chris, hoe maak je dat? Want ik kan daar hem krijgen. Ah, je hoort, man. Ja, je hoort. Chris, man. 3 keer. 3 keer. 3 keer afnemen. Chris, jullie nou reëel voor een naweek. Ja. Dan gaan we aan een kurse plaats toe. Ja. En dan rekenen we, hij heeft ook verrokken op een heel groot keyboard. Ja, ja. Met die speakers en alles gekoopt. Dan maken we een beetje lekker muziek ook daar zo. Ja. En dan vat je dit alles op band. Nee, ik wil dit niet. Hoe warm is het? Ja. Ja, u weet niet hoe lang het hier nog. Ik zit met zo'n... Zie je het wel? Videotijd. Chris, was lekker als je keer welkom bij zo'n goede dag. Ja. Chris, man, je moet naar de huid. Ach, nou hoor. Ja, is nog Ja. Ja. Ja, zo lekker. En dan kijk ik ons om. Vanavond ben jij. Dat is nog genoeg voor ons om mee Ja, ik doe het dan met de koning zo goed ook eens. Dan moet je weer van die jongetjes pakken. Nou, wij zijn... Gewillig is aan. Kijk dan, en camera niet. Dat is toch wel... En dan moet je dit terugspelen op je TV, dat we ook kan zien hoe lijkt ons op TV is. Dat klank ook, hè? In het jam gaan, hij kan wel rijden. Maat, smile. Lach een beetje. Weet je wat hij er nog op? Die mooi komt op. Dan kan je camera neerzetten, dan staat er was. Ja, hij kan een professional worden met die. Ja, want die hebben te veel. Yes, nee. Is dit er is dan Er is dan die mooi, zit ook hieronder. wat op die Eén snoepje. die Ja, hier is net een verbeterde weergave. ziet dat. Ja. Ai, Was dat jullie? Een slag. Was dat niet? Een slag. Stil Randy. Smile Randy. Smile. Smile jij. Mooi. Wat jij draait om wat tanden. Treinsporen. De security aan Ja. Nee man, dit is niet security nie, maar dit is Nou is maar op police file. Waar snoek je Randy laat ik aan? Stop hem bij kaart. Stop hem gewoon. Stop hem gewoon. Kijk, Dat ik trok begonnen. Dat is niet zo 18 kilo. We beginnen zo steeds direct. Het voelt ook wel kramp. Maar kramp is niet zeer. Come on, smile, smile. Ja, zij nog nou. Zij wil nou niet actief dan. Hij was een zeer om 3 kwartier vandaan. Ja, dat is gewoon een trein. Moet dat een speel, toch? Moet dat een speel? Ja, ik wil speel. Dus zit ik in die kamer met onze troep, dan zit ik in slaap. Door wat een pijn. Ja, als je zo voor jezelf zit dan. Het is een beetje. En dan is hij alloceren. Gewoon een beetje. Ja. Maar die lijkt is Ja, je niet waarom zomaar net zo kan je niet. Pa, kan je zeggen een beetje spelen? Ja, laat ik op af. Ja. Alright?